Wij sturen de hele week mooie plaatsjes in de eter. Goedemorgen. Daar rijden we weer even. Dit binnen van je de eerste praten. Nou, wij zijn een keer aan het opbouwen in het dwarshuis, vooruit dij. En na het tijd we daar een balletje. En ja, dan gingen we vrij praten in gewoon. Dan een paar verzoekjes heen sturen en nou, neem de voorzitter die voelt op. Die zei, nou vinden we dat wat jongens? Ja, nou ja, wij vinden dat wel te paren. Dus toen gaan we het op touw zetten. En de eerste keer illegaal. En heel voor de succes. Voor stukservice van de wielen. Ik bezig in het pittoresk hier. Toen kwam de oldtimer grasbaanrace, die kwam bij ons en die zei van, je kan uw spel wel overnemen. Dus toen hadden we een vergunning en apparatuur overnamen. En zo zijn we hier aan het projecteren bezig. Voor een grote verzoek nummer 06 12 34 02 04. Wij maken er een evenement van voor het hele dorp. Snijden hebben we een puzzelrit gewoon. Nou, daar in de opkomst, dikke 20 auto's. Hier hebben we Pieter Wilkes hier, Maas, voor de wat ouderen, maar ook voor de jongeren steeds, maar er zit net mijn leeftijdsgrens aan. En morgen hebben we school nog. We gaan naar speakers aan. En vrijdag hebben we een kennisquiz. En dan sneuwen we de grasbaanraces.